Beste kijkers van Omroep ZVL, wij zijn op dit moment in Den Dullard. En op dit moment in Den Dullard is het de uitreiking van de Sportprijs 2025. Dat is een samenwerking tussen de gemeente Hulst en Hulst voor elkaar. Er zijn vanavond 4 genomineerden. Die gaan wij bespreken en we gaan gewoon kijken wie de winnaar wordt. Nou, wat gaan we allemaal doen vandaag? We hebben zo meteen het welkomstwoord door wethouder Hageman. Ontwikkelingen voor Sportclub, een doorkijk naar 2050. Dan hebben we even een korte pauze. We gaan de subsidiemogelijkheden door de Rabobank. Dan hebben we de uitreiking van de Sportprijs 2025. En dan hebben we nog een nazit. Oké, dan geef ik nu het woord aan wethouder Hageman. Dames en heren, van harte welkom deze bijzondere avond van Sportcafé 2026 van de gemeente Hulst. Het is geweldig om jullie hier te zien vandaag, samen met sportverenigingen, mede collega-wethouder, raadsleden en niet te vergeten onze genomineerden voor de Sportprijs 2025 van de gemeente Hulst. Vanavond is niet alleen een feestelijke gelegenheid, maar ook een avond vol informatie en inspiratie. Als wethouder sport van de gemeente Hulst ben ik enorm trots te zien. Ik heb hier bij me zitten Sander Janssens uit Hulst. En Sander, vertel even, wat doe jij? Ik fiets echt voor mijn sport, dus ook wedstrijden. En voor mijn werk ben ik eigenlijk als fietsenmaker. Ik doe ook de opleiding daarvoor. Maar ja, ik fiets eigenlijk gewoon vooral. En vertel eens, welke wedstrijden fiets jij en wat voor categorie zit je? Wat voor ploeg rijd je mee? Ik rij nu dan bij ZRTC Theo Middelkamp. Daar rijd ik dan nog voor op de weg bij. Ik rijd dan op de mountainbike bij ATW Team Extreme. Die zit eigenlijk door heel Zeeuws-Vlaanderen ook. En ik rij eigenlijk wedstrijden hier in de buurt, maar vooral nu ook internationaal als eerstejaars belofte. Dus eigenlijk we kunnen de hele wereld rond wel eigenlijk, ja. Dan heb ik in een artikel ook gelezen dat je onlangs, of een tijdje geleden gevallen bent en toch een flinke breuk hebt opgelopen. Je bent helemaal hersteld al? Ja, zo goed als wel. Ik heb er wel aan overgehouden, maar niet dat het me zoveel stoort nu voor het fietsen. Want je hebt ook daarna nog een mooie wedstrijd gewonnen, hè? Dat klopt, ja. Vertel me. Dat was vooral op de mountainbike nu. En dan ook die Beat the Pro bij het WK. Dat ik Lars van der Haar verslagen heb. Maar vooral bij de Zeeuwse ATW-competitie. Daar ben ik ook eindklassementenwinnaar geworden. Dus. Nou, in ieder geval, we gaan straks kijken wat het wordt. Maar ik wens jou heel veel succes en een hele mooie carrière tegemoet in het wielrennen. Dank u wel. Ik heb hier bij me Charlotte. En Charlotte is Charlotte van Dalen. En Charlotte, wat doe jij eigenlijk voor sport? Paardrijden. En is het dressuur of is het springen? Allebei. Allebei. Nou, dat vind ik wel heel knap. Ja. En moet je dan veel oefenen? Ja. Hoeveel oefen je dan? Op mijn pony zitten en dan het proefje oefenen dat in de dressuur dat ik moet rijden. En het springen, dat die mooi gaat lopen, dat die recht blijft lopen. En doe je dat ook op muziek? Nee. Nog niet, dat komt nog wel, denk ik. Ja. En heb je ook al eens een keer een wedstrijdje gewonnen? Ja, heel vaak. Heel vaak? Nou. Ik heb ook het provinciaal en nationaal gewonnen. En 2 keer het Zeeuws kampioen met springen en dressuur gewonnen. Nou, dan heb je al veel gedaan. En mag ik dan heel stiekem vragen hoe oud jij bent? 9 jaar. En hoe lang rij jij al paard? Mijn hele leven. Oh, dat is al heel lang. Nou, ik ga jou heel veel succes wensen, want jij bent genomineerd hier bij de Sportprijs. En we gaan straks kijken of je misschien een prijs gewonnen hebt, hè? Wat zou je ervan vinden?
Dat zou ik heel leuk vinden als ik win. Misschien dat we jou later dan ook nog een keertje terugzien als jij hele grote wedstrijden gaat rijden en dan in de krant komt van, oh, die Charlotte heeft alles gewonnen. Ja. Ja. Bedankt. Nou, ik heb hier bij me Pascal van Dijk en Pascal is van de zwemclub Koewacht ZCK. Pascal, jullie organiseren samen met andere clubs een zwemloop Hulst. Kun je er iets meer over vertellen? Ja, dat is een samenwerkingsverband met zwemclub De Honte en met atletiek, RKH-AV. Een idee wat oorspronkelijk van Jos Nijskes komt, onze voorzitter. Die moet daar wel bij genoemd worden, want dat is wel de drijvende kracht. Van goh, kunnen we dat niet samen doen? Want wij zijn natuurlijk van oorsprong zwemclubs. En het is een heel leuk evenement om erbij te doen. En omdat we daar een relatie hadden met atletiek, goh, zou het niet fantastisch zijn dat we dan een stukje zwemmen en dan ook nog lopen. Eindigen op de atletiekbaan, parcours over de wallen van Hulst. Nou, dan heb je natuurlijk het allermooiste parcours van de Benelux en omstreken. En dat bewijst zich ook elk jaar wel. Nog een vraag, want jullie zijn nu genomineerd voor de sportprijs. Dat is best leuk, hè? Wat vind je daar zelf van? Nou, dus, natuurlijk is dat leuk om genomineerd te zijn. Maar het bijzondere is dat er samenwerking is met 3 sportclubs. En ja, heel Hulst wordt erbij betrokken. Hè, met de wallen waarover gelopen wordt. We trekken deelnemers ver uit Nederland. Tot Arnhem aan toe de laatste jaren. Dus veel uit België. Dus we zetten Hulst ook mede op de kaart. Ik bedoel, niet zo goed als Mathieu van der Poel natuurlijk, maar we doen wel ons steentje bijdragen. Nou, in ieder geval, ik hoop dat je straks in de prijzen gaat vallen, maar we gaan het gewoon zien. We laten het op ons beloop, zeg maar. Nou, de prijs zal ons er niet van weerhouden, wel of geen prijs, om het te blijven organiseren. Maar het zou wel leuk zijn natuurlijk. Oké. We blijven toch een sportclub, hè, dus dan gaat het ook om prijzen. Dan gaat het ook, de competitie zit erin, hè? Een beetje wel, ja. Hartstikke bedankt en veel succes met jullie zwemloop in april. Dank u wel, dank u wel. Ik heb hier bij me John Heinsdijk en John is directeur van Rabobank Sales Vlaanderen. En vanuit de Rabobank kennen wij allemaal de Rabo Club Support. Maar jullie hebben ook nog wat, het is het Rabo Coöperatiefonds. John, kun je me daar iets meer over vertellen? Ja, dat fonds hebben we ook. Naast Clubsupport ook het coöperatiefonds. En het coöperatiefonds is ook bestemd voor verenigingen en stichtingen. Maar dan wel verenigingen en stichtingen die een specifiek doel hebben voor bedrag wat ze nodig hebben. Het zijn ook wat grotere bedragen. Maar het moet wel voldoen aan de richtlijnen van dat fonds. En dan zou je kunnen denken aan zonnepanelen, warmtepompen of andere investeringen die echt nodig zijn in een club. Dus het is eigenlijk verduurzaming en ik heb ook begrepen leefbaarheid. Ja, het gaat om leefbaarheid, verduurzaming en als het kan ook iets met voedsel. Als je in je kantine goedkope voedsel wil verkopen en je wilt daar faciliteiten voor, zou dat ook een idee zijn eventueel. Wat kun je nog meer over zeggen? Want jullie zijn natuurlijk ook een grote sponsor van sportevenementen. Ja, wij vinden talent heel erg belangrijk. Wij vinden vitaliteit heel erg belangrijk. En we willen zichtbaar zijn in de maatschappij en ook heel veel teruggeven aan de maatschappij. En dan is sport zo'n belangrijk onderdeel van diezelfde samenleving om dat te kunnen doen. En als we aan sponsoring denken, dan denken we vaak groot. Door wielrennen, WK bijvoorbeeld, maar ook Team NL, wat laatst op de Olympische Spelen heel prominent aanwezig was. Maar we sponsoren ook wel cultuur en kunst. En verder heel erg belangrijk vinden wij gewoon aanwezig zijn in de samenleving. En dat doen we dus met de fondsen die we daarnaast nog hebben. Nou, hartstikke bedankt. Jullie ook bedankt. Voor de tweede keer reiken we in de gemeente Hulst de sportprijs uit. Een publieksprijs voor de genomineerde die de meeste stemmen heeft ontvangen van inwoners, van onze inwoners. De sportprijs 2025. In totaal zijn er 294 stemmen uitgebracht op de volgende 4 genomineerden. En ik wil ze graag naar voren hebben. Dat is Sander Jansen. Charlotte van Dalen. En de zwemloop Hulst.
Deze mensen hebben de gemeente Hulst op de kaart gezet. Ieder op zijn of haar eigen manier. En zoals jullie weten, ja, er kan er eigenlijk maar één de echte winnaar zijn vandaag. En de winnaar is Sander Janssens. Mag ik een applaus voor Sander Janssens? Sander. En wel de prijs. Sander, van harte gefeliciteerd met deze mooie overwinning, hè? Weer een overwinning. Wat is jouw eerste reactie? Vertel. Eigenlijk wel verrast. Ik vond het eigenlijk best wel spannend met die 4. En ik denk natuurlijk met die andere organisaties en met die andere mensen van, ja, je weet het nooit op hoeveel dat daar gestemd op gaat worden. Ik vind het ook wel een hele mooie, bijzondere prijs. Een mooi bedrag ook. Heb je een idee wat je met het bedrag gaat doen? Ga je het besteden voor je fiets of ga je er iets leuks mee doen? Ik ben nou op trainingskamp geweest en ik denk dat ik het geld dat ik daar aan heb uitgegeven, dat ik het daarvoor ga gebruiken. Oké, dat is een hele mooie. Ik zou zeggen, geniet van je prijs en laat nog even je check zien. En veel succes bij je verdere wedstrijden, hè? Dank u wel. Vanavond hebben wij gekeken naar een mooie presentatie van Sport Zeeland over de toekomst van de sport in 2050. We hebben ook nog een mooie presentatie gekregen van de Rabobank over hun sponsoring en voornamelijk het coöperatiefonds. En natuurlijk hebben wij kennis gemaakt met de winnaar van de Sportprijs 2025. En dat was niemand minder dan Sander Janssens, een welverdiende winnaar.